Een van de zaken dit argewaasje omweer wie het net teruggaan van het Christmiel. De bewenners van Zwettenhiem zoenen de nieuwe vlierbedekking smarrig maatje kennen, voen Scholten. Omroep Friesland organiseerde toch nog een Christmiel. Maar ook orenzaken zo'n soort strijd wezen tussen de bewenners en de manager. Zwettenhiem was vroeger een verzorgingshuis en dat bestaat niet meer. We hebben een klein verpleeghuisgedeelte in de vorm van kleinschalig wonen voor dementerenden. En een heel groot gedeelte voor zelfstandig wonende huurders. En dan moet je nieuwe vormen met elkaar vinden, hoe je dat dan doet in zo'n organisatie. Waar heel veel mensen vroeger gewend waren dat ze van alle faciliteiten gebruik konden maken. Waar wij dan de organisatie hadden. Dat is wel rondom het kerstdiner geëscaleerd. Dini Scholten zelfs woe net reageren. Palet zal nou om tafel maar de hierders om goede afspraken te maken. Nou, dat gaat over gebruik van ruimte. Wat kosten dingen als je gebruik maakt van ruimte? Wat zit in de huur? Wat zit in de servicekosten? Hoe kun je een appel doen op de zorgorganisatie?